Hoi, ik ben Lena. Ik ben Christophe de Trog. Ik ben Willem en ik ben back-end software engineer hier bij Panenko. Wij bouwen de API's die frontend kan gebruiken om het product naar de klant te brengen. De stack is Node.js met dan Express en MicroRM als ORM. Hier voelde ik mij direct thuis. Het zijn allemaal jonge mensen die elkaar snel helpen. Het is niet allemaal heel rigide, het is wel flexibel genoeg. Het is hier altijd gezellig, de middag is fijn, iedereen komt samen lunchen. Ik denk dat ik praktisch elke dag wel het gevoel heb dat er een nieuwe uitdaging op mijn bord passeert. Ik heb leren met Node werken, leren met PHP werken. Mijn kennis met SQL is verbeterd. Ik haal het meest voldoening uit mijn job om te zien dat de dingen die je maakt, dat die ook effectief gebruikt worden. Als ik een nieuwe feature maak, uiteraard, maar als die feature echt een hele goede testsuite heeft, dat is voor mij is dat iets waar ik dan echt trots op kan zijn en waar ik heel veel voldoening uit haal. Ik wil vooral blijven doorgroeien op technisch vlak. In zo kort mogelijke tijd zo goed mogelijke developers te worden. Invloed hebben op de producten, dat geeft ook heel veel voldoening als je een product kan ontwikkelen en daar eigenlijk je eigen stempel op kunt drukken. Ik heb het gevoel dat binnen Panenko heel veel mogelijkheden zijn in verschillende richtingen. Panenko is ook aan het groeien, daarom voel ik dat dit de juiste omgeving is voor mij. Wat heb je als software engineer nodig om bij Panenko te komen werken? Een drive om bij te leren, durven vragen stellen en kritisch nadenken over hetgeen dat er is. Ik denk dat het belangrijkste hier is de mindset. Ik heb ook gehoord van andere collega's die dat ook nog on the side bezig zijn met dingen. Ik denk dat de ondernemende dat hier wel leeft. Dus ik denk als je jezelf onder die beschrijving ook zou plaatsen, dat je hier heel goed bij gaat kunnen werken en dat je hier met open armen ontvangen zult worden.